Oh. Goed zo.
Goedemorgen. Wat dat maar bier. Oude Smit van Gullebier. Is deze wel door? Ja, ja. Of 2 keer dan. Dus het In de rolschool, de deurskool en normaal. Dus weer maar niet. Ja. Dat wordt niet te betalen. U. Ja, dat weet ik wel niet. Daarover. Dat weet je toch. Oei. Dat wordt hier niks gezien. Nee, met je loopt maar eens. Mag niet doen. cameraman.
Goedemorgen. Moest er aan dieren kopen. Hoe kost het Ik hier? ben als stoel. Ja? Dat knie hebben ze goed, ja. En als ze die dan ook op dingen op Oh, zeker. Laat ik gewoon erachter zitten. Dat is heel verder. Ik mag dat niet. Maar we bellen ze maar. Snel dat je het kan er een film van de boven het huisgestond die Oh, no. in 60 hebben ze die gefilmd. Lang geleden. 60. Dacht ik zo. Dat ken ik. Dank je. Hier. Dat moet gefilmd, het is voor de NOS. Ja, joh. Ja. Zeg het met bloemen, hè. Ja. Mooi.
zijn de mensen uit Gulpen? Ja. Dit is wel op papier staan. Ja, we worden. Ja, een beetje hoor. Zo was het vroeger als het nu. Ik geloof het dan. Ja, jongen. Daar staan de wijsheren van Gulpen. Ja. Daar staat Gulpen. Eén van meneer Koenjas, één van de oude dorpsfiguren. Ja. Chef de Chee. Vroeger bij de carnavalsvereniging. Ja. Kom aan! Ja, dan moet ik op uren.
Hoi? Is dat van lastig? Ja. Zonder BTW. Huh? Huh? Niet dan. Jaco, hier zijn we veel te filmen, je ziet het nog niet veel hè. Doe maar. Wat? Nou, jongen, daar achter filmen. Hoe? Daar achter staan. Ja. Ja, zeker. Kijk ze van hier. Oh.
Raakas is erop zo. Jo, jo. Hé? Jo. Ja. Niet. Werken van Gulleman. Ja.
Leven is hard, hè. Ja, Leven is hard. Goh, ja, dat is hard. Dan gaat het zo doen.
Willst du hören, Philipp? Hast du mit ihm gefilmt? Cool. Mooi.
Ja. Gas is gevallen net. Precies, direct. Nee, deze was niet meer droog. Er zit nog een verschil in tussen daar weer met het vlees. En dit is goed, zie je. Dat is gewoon daar die paas over paas. Nou, ik moet het niet zo doen. Nee, ik word. Morgen. Moet er ook zien. Maar niet uit dat ik een dorp. Mevrouw. Zo is het toch een dorp gewoon. Wat mensen hadden niet meer. Je moest je niet precies gaan doen werken, jong. Moest je niet met de camera hier staan, gewoon precies werken. Meteen was het coach, ik heb het net van. Ja. Nee, jongen.
Ga op mama. Ja, Ja, zijn zender op, hè. ja. Mooi. Goedemorgen. Nou, blijf weer. Dat werd nog vuil gedaan in België, heb ik het gehoord. Ja, Hè? dat klopt. En daar is het ook het lieren, kunnen ze dan vuilen hier. Ja, ja. Ja, hè? Ja. Ja. Dat is het leervak. Zal ik hem uitdrukken. Heel goed. Wie lang doet hij dat nog al? Ik doe dat niet lang. Ja, we zitten er allemaal helder in, denk ik. Ja, nee. Hoeveel jaar doet nog? 30, 34 jaar al? Zoiets. Ja. Ja, dat is mooi. Ja. En ik weet ook van een kennis die is naar België moeten gaan, naar Eupen, voor dat vak te leren. Ja. Ja, dat klopt. Dat klopt. Hij gaat voor de week gaat die examen doen. Oh. Ja. Ik geloof morgen. Ja, dat haalt hij wel. Valt ook tegen. Dat is wel. Dat is wel. Maar hoef je er ook niet aan te beginnen, hè? Dat klopt, als Spaans maakt dat leuk ook van de link. Ja. Ik had dat leuk ook. Nou, je zit hier vol rustig, hè? Ja, zeker. Hè? Het ding gaat zo weer. Hè? Dus het werven, het ding gaat erdoor. Min.
Ja, Bah. ik heb een boodschappen gedaan. Nee, ik ben naar Vesters gegaan. Ja, zal er wel niet in zitten. Ja. Als die film eens gezien wat ik er dan gemaakt heb. Ja, ja, dat is mooi. Oh ja. En vroeger. We waren ook blij mee. Ja. En dan mag je nog veel blij. Ja, wat je... Nee, Willen hebben, hè? Hoe zijn de jaren hier gevlogen? Ja, dat is zeer. Ik zeg op de andere job, kijk, je zegt dat je kunt er zaak filmen, zeg ik, wat er zijn dagen doen. Wat mag dat doen? Mag dat niet zo? Ja, dat is een ver aan die kerken. Dat klopt. Ja, jongen, wat is het dan? Dat is lief. Ja, we hebben meer zelf gehad gegaan. Hè? We hebben meer zelf gedaan. Ja, als ze meest dat het maar de helft is. Ja, daarom, ja, Nog verdomme. een paar jaartjes en dan moet voor... Dag meneer Vlugge. Dag. Oh. Hij loopt hem even zakken kijken. Ja, naar voren dan. Maar dat ding, dat gaat hem morgen zo niet aan dit.
Begin ik hier, moet je zo niet even drinken. Komt wel. Ja. Mag ik uw naam weten? Chantal? Uw naam? Jana. Steeds een lang brood? Ja? Je kent me toch, hè? Je kent me toch? Dag heren. Ik heb film aan hem daar. Steeds al erop. Wat zei je? Steeds al erop. Zo, Dat is niet meer in water, hè? Het is wel vol, hoor. Dag Jan. Kippen, kippen, hè? Ik denk dat mag niet, het wordt er één keer. Dat is een kippen. Ja, dat is handig. Hier, hè? Ja, dan filmen, joh. Mooi.
worden. Ja, ben ik bezig.
stoppen is. net de hoe dan goed wel weer wat hebben.
11 uur, hè? Mama, zie ik even rusten hier, of niet? Oh, ja. De lift alle overheen flikkeren. Straks twee kan je steken naar de kleren dan. Hij moet jou hebben, hij zet de kill aan je net. Wie? Pompenmaak. Ja, de pompenmaak? Oh ja, die hier gedaan. Hier hebben we nog. Die worden steeds zwaarder. Onbestelbaar. Wacht maar dat. Even bekijken. Ja, weet ik. Ja. Kijk maar daar. Nee, je had geen rekening die een kleine machine in zetten, weet je wel? Hij daar. En het groep. Hij daar. Dan pak je op. Dan wordt die knap tot in de machine blijven zitten. Ja, dat vraag je zeg maar. Wat zijn die mensen mee bezig? Dat is tegenwoordig wordt zo loeisterk, hè jongen. Zelf zijn ze toch voor de ja. Maar eigenlijk is het maar een boertje begonnen met een draagkapje. Ja, maar dat zie je wel. Die is mooi. Ja. Wat is dat dan? Die is makkelijk. Wat voor? Ook belasting van de eigen farm. Oh ja. En heb je een slag blok heeft dat is aanloop hard is dat het zo prikken. Dat is een half blok die zet je straks en dan denk ik dat het een klemslag. Zo. Binnen wel druk, maar dan kan je ook weer door. Daar zou het met erin. Ja, je vaart er aan over capitaal. En dat doe daar. Eer je dat verdiend hebt, moet je heel gebruiken hebben. Het kost 150 euro per uur. Is het nog niet duur? Hè? Is het nog niet duur? En nog 50 euro per uur, dat misschien. Ja, nee, wat het kost niet mooi. Ja, maar 150 euro per uur, dat is een, ik vind het wel prijs. Goedjes. Ja, net.
maar heen. Naar de Gulpenberg. Kom je er dan? $1,50. Doe maar weg. Dan Zo. En bedankt. dank meneer. Begin maar, joh. Je dagwinter gezien. Ja.
Belbosje.
geweest. Sandor! Mit Schöndling drauf.
Hallo. Je hebt water genoeg toch? Hè? Ja, water genoeg toch? Dat is wel eens gedaan dus, hè. Dat is wel eens gedaan dus. Wat had je gedaan vroeger voor de kost? Wat ik gedaan? Ik zal het vertellen, ik ben typograaf geweest, hè. Wat jong? Typograaf ben ik geweest. Fotograaf? Nee, typograaf. Typograaf. Oh, dat is voor de drukken? Drukkerij, ja. Drukkerij. En de beste begonnen bij Alberts? Alberts, en dat is geleden. Ik ben 1928, 43 jaar heb ik toch gewerkt. 43 jaar? 33 jaar heb ik toch gewerkt. Ja, Alberts. Dat is drukker. Dat is zitter. Zitter? Zitter, ja. Zitter. 43 jaar? Ja, Frans jongen? 33 jaar, ja. Altijd lid geweest van de toonclub van Gulpen? Altijd lid geweest van de toonclub. Bestuurslid van de voetbalvereniging, FCG. En nog lid van de Harmonie, de Alharmonie. Wat zei ze? Ben ik ook nog geweest. En wie oud ben je nog, Frans? Ik ben nog gebleven lid, 76 jaar.
76 jaar. 76 jaar. Prachtig. Ja. Bedankt dat je het mogen opnemen. Hè. Frans, merci. Jo. Wat dingen? Zeg ik een 7 euro. Onder deze maat, hè? Onder die rand? Ja of niet? Moet je elke keer een halve meter blijven. Dat is goed. Je ziet hem, gewoon wat die tong. Onder die rand, kijk. Dan moet je een halve meter onder. Altijd goed. Ja? Tot vooraan. En dan... Is dat de voet van die vulling of wat is dat? Deze is onze maat. Als u in dit vlak blijft en u gaat dan naar die punt, dan zit u goed. Dit breekt genoeg. Ja, dat is breed genoeg. Ja, ja. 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 Nou, dan moet je weer iets onderuit nemen, maar dat is niet. Maar dan moet hier gewoon vanuit dat punt zo'n halve meter, dan houdt deze breedte aan. Dingen. Is dit gewestjes? Dat is een film onder rug. Is hem wat? Ga je nou stellen? Zo ja. Juist. Je zit thuis stellen. Ja. Goed zo. Zo ja. Dan kijk ze zo af. Zo. Ja. En nu, wie lang ben je slechter geweest, Gulpen? Ik 50 jaar. 50 jaar slechter. Ja. Heb je het overgenomen van de pap? Ja, ja, ja. En toen ben je Gulpen geboren. Ik ben hier geboren in het Oes. Hier ben ik geboren. Dus Gulpen geboren. 50 jaar slagerij Frank. Daar is het overgenomen van de pap, hè? Ja, ja. De zaak is overgenomen van zijn vader. Ja, en ik werd er nu ander werk ben ik 60 jaar, 68 jaar. 68 jaar de oud. ander werk, ja. Ja. Ja, het bent nog niet dat het opschuurt hier, hè. Dus 50 jaar, dat wil zeggen dat je begonnen met de slechterij Ja, in 1940. ja, ja, even nog nou, ja. We zijn nu 1990. Ja, ja, ja. 50 jaar slecht. 50 jaar slechterij gehad. En de pap, hoe lang het is gehad? Ja, dat is. Ja, dat is dat geleden, dat weet ik ook niet. Dit is het makkelijk zeggen. Het 80 jaar, Frank. Ja, zeker. Zeker hè? Zeker, ja, ja, ja. 80 jaar, slagerij Frank. Ja, Slechterij Frank. ja, ja. Datum. Oh, dat lukt niet. Het is er erop. Ja, dat maar gewoon. Ken ik toch niet. Makkelijk goed. Dag. Spel hem weg. Ja, sowieso.
Dames en heren, het spijt me voor u, maar u had de fiets op straat gemaakt. U ziet wel, de toestand hier in Gulpen is zo verriedend. Die schöne Maria. Hallebeer. Bon. Je dokter zitten, hè? Rustig maar, nu potsen. Hier wel. Hoe is het Gulpen? Ja.
Kies. Maakt als het 3 stonden. Wow, dat ben ik al lang dood. Dat is van die wind. Dus is wel dat je erin. Wat zeg je dan? Ja, dat is hoog. Ja, ja. Kan je gedaan? Ja, ja. Kom er uit de nu langs staan. Oh, ik zit er niet meer langs. Nee. Hoe komt het? Waar? Over de penning. Graag zeg. Ik trap er bij om. Wat is dat? Ik ben drinken, man. Wat ben je drinken? Tussendag. Ja, hey. Hey, wie Gullerbee? Dat is niet Gullerbee. Wat is dat? Dat heet Nuggetsaert. Ach, zie je, Nuggetsaert, die kan niet gezegd. 30 cent. Had er wat niks. Dat is ook. Dus wat zit er met mij toch? Het sofa. Is er een café begonnen?
Er geen tijd, ik heb het echt niet doen. Ja, ik ben de vrouw en dan gaat het. Nee, ik wil met de vrouw. Ja, ik ben ook mee. Ja, klaar van het werk. Zeg, ik moet nog eens weg. Ik moet niet doen. Dan moet ik naar vliegtuig gestopt. Ja, ja. Zeg ik niet zo, je weet het zeggen. Zaak. Als het dan op. Nee, We gaan er weer op, zie je? Op de film. daar staan we. Of kom een video. Ja, dat zeg ik toch. Ja, maar dan de juna, de zon schön, maar. Nee, ja. 10 gulden. Yes, they tried to break my power. Oh, I still can feel the pain. Una paloma blanca. I'm just a bird in the sky. Una paloma blanca. Over the mountains I fly. Yes, no one can take my freedom away. Yes, no one can take my freedom away. When the sun shines on the mountains and the night is all around. Ach ja.
doch nicht kriegen, sagst du mir. Hä? Hä? Nicht lang gelegen. Oh ja. Dat is goed. Hä? Dat is niet goed. Ja. video. Hallo Jeff. Hallo Jeff, zet er
lang erop, denk ik. Die gewoon ze ingevullen wat ze krijgen op. Maar joh, is de O van Lo afgevallen, wist je dat? Ja. Hè? Nou, Van alle Ierland. Het is super. Ik ben dat geweest. Nee, ik heb zondag gewoon is dat geweest. Ja, oh hoor, ze zetten me gewoon. Zet hem niet voor de vuurtje. Nee, je zag niet even. Nee, ik heb het gedaan. Nee, ik heb het gedaan. Nou gezegd, je stopt voor hem zijn eigen dom. Dat heb je mij is voor mij ga je dus doen. Ja, door een stuk. Ik ken die goed op elkaar. Moet ook, hè.
we een halve liter hebben? Ja. Ja, wel. Als het erop? Ja. Niet een halve liter op, niet erop. Nee. Dat is goed. Hé, ja, die ja. Die wil. Had het ding, weet ik. Dat wil je ook niet. Start 11 kulp. 11,3 stonden. Dag heren. Hey, 2. Hier, hè? Ja, 2,5 hoog de weer. Kan het iets